Ik ben 12 uur onderwijs. En ik snap nou waarom het zo sommige bussen super fast nemen. Dat snap je misschien bij, oké, die stopt net zo vaak. Dan ben je er heel snel. Maar dit betekent net dat je net soort stops hebt. Dat betekent gewoon de buschauffeur idioot het riet. Net doorremmen. Soms een noodstop doet. En we vliegen echt van links naar rechts. Het is sneller om hoe het niet. We zijn nu naar Zurich meest compleet kan vliegen. Het gaat super fast. Dit is mijn bus trouwens. En in dit plakje zitten dus 2 mensen. Ik ben zoals Romaans. En het leeft dooral. En ik snap eerst net helemaal waarom. Maar het is me nou duidelijk. 1/5 van de wereldpopulatie is Indisch, heb je het. Dus er binnen gewoon echt een al de verschrikkelijk soort Indiërs. Dat wist ik net. Go slow stieten. Maar wij gaan net slow. We hier even bij. Woonkamer vlakbij moeder. Dus ik ben er net er. Ik ben uitgestapt omdat ik even online zeg dat er een bus mee gaat naar het plakje waar ik heen ga. Dus ik ben op de Bonnefoy uitgestapt. En ik ga voor het eerst in mijn leven liftend. En de rest is 6 kilometer van. Als het net lukt om te liften, dan kan ik altijd rennen. Al is de volgende vraag hoeveel het op en deel gaat. Maar ik ben er uitgestapt en ik wil eerst in bijkomen na 4 uur in de bus. En zeg eens hoe leuk plakje dat ik hier heb. Dit is een oude bus die ze ombouwd hebben tot restaurant en wc. En zeg dan eens even een uitzicht. Dit is toch geweldig, jongens. Als dit mijn vooruitzicht is. Helemaal het erg eigenlijk om dit ooit erin, want het uitzicht is geweldig. Nog 4,6 kilometer te gaan en wie weet krijg ik gewoon een lift. Nou, dat ging eigenlijk 100 punten makkelijker dan ik dacht hier. Ik ben al in het statie, in Annegouw. En ik begon te rennen. En binnen 4 minuten hier er een. Ik dwaarde dus net om te draaien en mijn hand uit de stek van ik wil liften. Maar een jong stel die stappen en die vregen of ik waar ik heen kon. Nou ja, dat wil je maar niet in dik, dus eigenlijk niet vrij logisch dat ik hun kant op kon. En ik mocht bij hun hier heen rijden, dus blij mee. En dus mijn eerste keer liften is goed hier. Yes! Yes, dat is het leven van een backpacker. Met mijn eigen was ik mijn haar was hier. Dit is mijn eigen hostel. Zet je meer is het heerlijk stil. Ik zil nu het dorpje in en zet je hem zuggen. Nou, ik weet niet wat je moet zuggen. Maar het gaat heel steil naar beneden. Ik denk het maar een beetje. Maar het is echt heel soort. Toen ik naar boven roen, en het is namelijk een heel eind, roen ik gewoon haast helemaal scheef. Zo steil is het. Echt heel steil. En het paadje is best lang. En ik ga nu lekker naar beneden. Maar ik zie hem vertellen. Naar boven is een hele klim. Die vrouw neemt even pauze. En dat heb ik niet toen ik naar boven ga. Met het winkeltje tevreden dat ze mijn taskik fixen kon. Dat kon ze net, maar het is wel heel leuk om te zien. Ze zijn hier massief fjouweren. Om het naaien en klein het maar zien. Jurken en zo. Ja, ik heb hem. Saskia even de bier met zien. Maar ik zie hem heel rustig mooi. De zinnen opkomen.
dakterras van mijn hostel. Daar heb ik een prachtig zicht. Zet je op zeggen. Het mooiste zicht is eigenlijk nog daarachter. Achter alle wask. Het is 8 uur morgens. En ik ben te geren. Maar blitz. Erin wist. Liet 20 minuten rennen. En dan komen we bij dit leken hoor. En nou, we zullen even zien dat hier wat leukste zien is. Jongens, wat is dit prachtig. Even spiegeling in het water. Maar dit is live muziek. Ben ik hier mijn omelet zoet eten. Want in dit hostel maken we de keukenbroeken. En dit is toch leuk. Nou koeien, ik ga de stouters gewoon hoorlutsen. Wie slippers. En ik zal hiken in de omgeving van Moenaar. Wie kent de vredes nou op slippers? Nou, het wordt trouwens behoorlijk, ik zet je niet zien. Dat is degene die dus kon in Koetsielindnet en dus alleen nog slippers had. Ja, lichte reizigie is dus eerst gewoon bij je hebben. Dus ik ging gewoon slippers en hoor ik net vol, daar hoor ik lekker op. Want er zijn al die routes hier die je mag gidsen mag kennen. En natuurlijk is dat hartstikke leuk. Maar hier in het hostel ben ik een heel soort die gewoon lekker op een eigen houtje te rennen gaan. Dus ik dacht, dat ging ik van. Ik ga terug theeplantages. Ik ga naar een waterval. Ik ga naar van alles nog wat. Dus ik neem je mee in deze prachtige reis op mijn slippers. Stap in van het hostel naar het dorp rennen. Dat is zo'n 10, 15 minuten. En dat is steil naar beneden. En echt steil naar beneden. Het schuim net op het plaatsje. Maar het is echt steil naar beneden. Ik zit in de bus. Volgens mij hoef ik helemaal niet eens te hijgen. Jongens, dit is toch een prachtig zicht. Ik ben uit de bus. Stap rijden. Ik ga de bus gepakt. En ik ben nu op naar mijn eerste stop. En Google Maps zei die jaloer rennen. Het famke van juster zei de dien hier oorloeren. Dus ik verwacht het ergste en dan zult het vast mooi vallen. Maar mijn zicht is in ieder geval mooi. En, het is net de doel waar ik heen ga. Het is de reis, dus ik ga genieten van de reis. Ik ben nog geen 4 minuten aan de reis. En het is zo mooi hier. Ik zit het net gauw, maar het is adembenemend. En ik daar nu al denk ik te zeggen dat dit wel een van de, zeker in mijn top 10 had ik die hè, van mijn mooiste plakken wat ik ooit zien heb. En het is hier ook zo heerlijk stil. Wauw. Iets wat ik misschien zo gauw net zeggen, maar ik won me blede eeg. Dit is gewoon een waterval, daar in het midden. En om je goed zeggen, even zien hier. Even zien omdat ik ze niet zoomd heb. Hier hè. Daar rijden autootjes. Safie voort. Dus dan zie je hoe al de verschorenst grut dit hier is wat ik je zeg. Echt mooi. En voor de duidelijkheid, al die vakjes, het binnen dus al je bosjes. En dat is dus thee. Zijn hier, ik zie het dichtbij. En yes, kennen. Dat gaat hier oerom maar terug, jongens. Ik ren er met niet. En het ben aardige stronken. Krijg je de biem, liek het wel.
En daarboven de theebladjes. Nou ben ik gek op thee. Maar ik heb er net zoveel verstand van. Natuurlijk met z'n droegie. Maar ik dacht dat ik in een bladje pluk. En ik rook. Daar rook ik vast wel iets van thee. Maar ik rook helemaal niks. Dus misschien is dat heel onnozel wat ik nou steeds. En komt het ergens oorzwaaien. Of met er is nog van alles aan gebeuren. Maar het roept nou en het ziet er nou gewoon uit als een gewoon bladje op een bosk. Oh, wat is het mooi hier. Even iets oors als de theeplantages. Super hege bjemmen. Hartstikke idee. Ik ben omgekomen bij de waterval. En die heb je moet snel uit de vierde waai. En ik ben blij dat ik er die in heb, want dan kan het een stuk mooier zien dan als de middelingst is. Ik sta namelijk op een brugge. En die splitste ik die waterval in twaalf. En ik wist al dat het net volle water was, maar wat ik dan uit de vierde zeg, weer toch een andere waterval, denk ik. Maar het klinkt mooi en dit ziet er best wel heel leuk uit. Er was hier alleen nog geen Jukel waterval. En nu is de opname volgende punt. Ik denk dat ik een jaloer erin ben ofzo. Nou, ik denk dat ik die, want ik heb heel vaak gestapt. En hier en daar heb ik een oorsnijd. Want dan zie ik in plaats van de haarspelbochten, dat er een trapje naar beneden. Dus ik denk, dat scheelt me weg. Aan de andere kant, hier denk ik ergens afslaan te mutten en daar moest het net. Dus daar heb ik wel mijn kilometers weer extra doen. Oké. Stop 2. En dan gaan we op naar stoprijden. Nou, dit ging zo mooi. En nou gaat het mis. Want ik word niet eens een man, stappen terug een man, die begint te razen, te roepen met een stok. Om no. En hij kan me net vertellen wat, want hij praat hier een bek vol Engels. Sorry, ik ben een beetje frustreerd. En dan allemaal wat rennen en ik maar net rennen. En op een gegeven moment iets wat klinkt als private road. Nou, ik denk, dit is helemaal geen private road, want het is gewoon een dik. Bij auto's en scooters, alles riet hier, hè. Nou, ik probeer die aanpikken, ik negeren, maar hij werd alleen maar lilker. Dus ik denk, nou, klaar. Maar ik zie, er is ik helemaal geen op paard. Toen stappen er gelukkig een brommer, met 2 jongens. En die zeggen nu zien discussie. Dus die jongens die stappen van, hé, wat is er iets aan de hand, kan ik hem helpen? Ik zei, nou, zo. Dan wil ze wie die man bellen, maar hij zei, ik zo even vregen. Dus hun hebben niet hun eigen taal. En toen zei hij van, ja, dit wie eerst wel oké. Waarschijnlijk dat Moannelien, hij heeft bepaald dat mensen hier net meer langs zijn mooie. En nog ga ik zien, maar is ik helemaal dus gewoon geen route. Dus ik moet helemaal terug naar af. Spietig. Want het ging zo lekker en ik heb er helemaal zin in. Dus nou even de zin verzetten. En Sjen, ja, ik zie wel helemaal waarom met een punt in. Ik had zwet op gebit. En die beste jongen ik. Hallo. Want naar beneden wie heel leuk. Maar omdat we dus nou waarom moesten we helemaal omheen. En het is pittig. En het is heat. How many degrees is it, do you think? I guess around 38, 40. 28, 40 graden. Nou, doe me dat maar nooit. Ik geef erom naar de bus en dan zie ik daar wel wat ik verder toch doe. Ik heb me bedacht, ik ga op mijn rin nieuwt. En ik ben in Moenar bij daar alle lietse winkeltjes, gektes en ik dacht, dat is Frankie. Gewoon alles skippen en nou wat ik wil. Dus ik ga de drukte in. Even een uur omheen, misschien wat eten. En moet naar even een beetje. Ik neem je maar even mooi in een licht stukje gekte. Op de stritten in India. Toek bij de vleet. Meesken bij de vleet. En tussen die drukte heb jij het Petra een winkeltje te vinden. Maar iets wat ik zie je. Hier is het een beetje rustiger.
is Moena, dus... Op internet al, of onderwijs in de bus al wat zien over chocolade. Shit, volle chocolade. Ik denk dat ik stiekem in naar een chocolade workshop of een chocolade winkel. Oh, wat lekker, wat lekker. Ja, ik mijn jongens zoals van mij. Die rennen maar hin in de hand naar de veren en bij de poorten die dus nog leven. Ja, dit is India. Ik ben... Hier gaan ze. Oh, daar in hier. Ja, ik weet niet dat ik dit zo graag zien wil. Jullie werden wat nice. En deze keer, ik ging dit in de bus. En jongens, dit moest ik berry. Het ticket op een oliebol. Gaan we iets hapken, hè? En die best lekker. Maar het is meer als een cake. Een cake oliebol. Net pittig. Ja, leuk om eens wat nice te proberen.